Hallo, Klaas Kapoentje, gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn tasje. Dank je Sinterklaasje. Sinterklaasje, bolle bolle bolle, en gooi wat in mijn liggen vinden? Wij konden de weg vinden, ja. Het is ongelooflijk druk hier in de Kiergroor. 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 Ja. Ja, ik heb het vernomen. Ja. Kijk eens. 1, 2. Zak van Sinterklaas. Ik hoor jullie niet. Dat kan halen. Dan stopt hij. Oh ja. Naomi Dassen, 5 jaar basisschool bij je leden. Naomi Dassen. Andrea Laven, van basisschool de Durpen.